Je ziet dus echte monumenten, dus de pijlen er nog goed onder en de groene is er omheen de wijszakken. Dus dat monument dat ziet op omwippen. Ze hebben hier verderop dus verschillende monumenten, die listen dus om. Dat je die zeggen, dan ja. Gewoon grijfstien binnen omvallen en oren steen scheef. De droogte van de laatste tijd had het verzakje slimmer maken en de beheerder kreeg er klachten over. Ja, we krijgen op een gegeven moment wel klachten. Dat is tenminste dat ze omlezen, dan zitten de meesten van hoe kan dat? En uiteindelijk de stenen, dat is de verantwoordelijkheid van de meesten zelf. Dus de meesten worden ook aanschreeuwen voordat we ermee beginnen. En die krijgen bericht en die krijgen toestemming aan dat wij die monumenten terugzetten. De droogte is dus de oorzaak van het verzakje. Het droeg het in en het veen die had de neiging om, zodra het indroeg, dat het dus echt inzakken. En vandaar dus dat we krijgen dus het wordt in zijn totaliteit leeggereden. Het is net de eerste keer dat graven de veengroen in zakje. Ze het in het verleden opvult met groen uit de polder bij. Dat wie vist de zwier, dan drukte dus de veen nog meer in elkaar. En daarom doen we dat nou met groen hier uit de buurt bij, wat lichter is. En dat brengen we op. Het probleem speelt alleen nog in Bantekeer. Wij hebben zelf van de gemeente de Frieske Maarten eigen begraafplaats die we in opheven met zo'n. Ik vanwege dus het wetter wilde makkelijk terug in. We moeten droege begraafplaatsen hebben. In januari beginnen ze met het rechtzetten van de monumenten.